De buitendijkse schorren, oftewel de grootste CO2-vangers van Zeeland, dreigen te verdwijnen. Een goed beheer is een uitdaging. Helemaal in een tijd met stijgende zeespiegelstijging, meer stormen. Maar dit geeft ons gewoon weer een aanwijzing. Wees zuinig op deze gebieden en ga er goed mee om. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Droogte en komende hittegolf bedreigen oogsten. En paarden, nieuw wapen tegen PTSS. Goedenavond. Zeeland staat bekend om zijn vele buitendijkse schorren. Maar als er op korte termijn geen actie wordt ondernomen, verdwijnen deze schorren langzamerhand uit het Zeeuwse landschap. En dat is om meerdere redenen slecht. Voor het milieu en voor de veiligheid van het achterliggende land. Dit gebied ligt in de Oosterschelde. We weten in de Oosterschelde is er zandhonger. Dat betekent dat die getijdenplaten die je daar ziet, dat die steeds lager worden. En hierachter hebben we ons schorren met de plantjes. En die planten, omdat die allemaal stengeltjes hebben die zo het water insteken, remmen het water, vangen sediment in. Dus die worden met de tijd steeds hoger. Nou, daarvoor gaat het naar beneden. Bij het schor gaat het omhoog. Dat betekent dat je ergens een steile grens krijgt. En op een gegeven moment wordt dat zo steil dat je een klif krijgt en die gaat zich terugtrekken. Dus je krijgt eigenlijk een eroderend schor wat langzaam verdwijnt. En dat proces, dat moeten we stoppen. Want volgens Bouma verdwijnt er door deze zandhonger op termijn een stuk bijzondere natuur in Zeeland. Daarnaast vermindert de functie voor kustbescherming. Hè? Want hoe breder zo'n hooggelegen schor voor de dijk, hoe veiliger het is voor de dijk daarachter. Bovendien blijkt uit onderzoek dat schorren 5 keer meer CO2 vasthouden dan een bos. Volgens Temmink, een van de wetenschappers die het onderzoek heeft uitgevoerd, nog een belangrijke reden om dit ecosysteem te beschermen. De schorren, zoals je die hierachter ziet, die hebben dus een hele hoge CO2-dichtheid. Dus dat betekent per vierkante meter ligt er heel veel CO2 opgeslagen. Terwijl in bossen over de hele wereld gezien ook heel veel CO2 wordt opgeslagen. Maar dat is dus veel minder dicht. Dus je hebt veel meer oppervlakte nodig om die CO2 daar vast te houden. En CO2 vasthouden is dus belangrijk in het licht van klimaatverandering, waar we dus nu mee worstelen als samenleving. Temmink hecht dan ook veel waarde aan de uitkomst van het onderzoek. Omdat het gewoon aangeeft hoe belangrijk deze ecosystemen zijn, hoeveel CO2 ze opslaan. En daarnaast ook natuurlijk, als je die verliest, hoeveel CO2 nog weer de lucht in kan gaan. En dat moeten we gewoon stoppen. Dus het geeft wederom aan welke systemen zijn belangrijk, waarom zijn ze belangrijk en wat we eigenlijk moeten gaan doen om ze te herstellen. Ook Bouma onderstreept het belang van dit onderzoek en vindt dat de schorren in Zeeland beter beschermd moeten worden. Een goed beheer is een uitdaging. Helemaal in een tijd met stijgende zeespiegelstijging, meer stormen, meer weersextremen. Maar dit geeft ons gewoon weer een aanwijzing. Wees zuinig op deze gebieden en ga er goed mee om. Het NIOS is hier al mee bezig en zoekt samen met de provincie en natuurmonumenten naar oplossingen om de zandhonger tegen te gaan. Vroeger werd er wel eens een rand stenen langs de schorren gegooid. En dat is heel effectief. Maar het maakt het schor ook eigenlijk dood. Hè? Want je kan niet meer een uitgroeifase krijgen. En wat we nu willen proberen is meer milieuvriendelijke methodes te gebruiken. Waarbij we de golfaanvallen op dit gebied verminderen. Dan kunnen we zelfs misschien weer zo'n systeem uitgroeiend laten maken. En dat zouden we heel graag willen. Door de droogte van de laatste maanden en de hittegolf die eraan zit te komen, ziet het er voor de uien slecht uit. Dit is een uienperceel van Leendert van der Velde, boer in Drijschor. Het loof van de uien, dat hoort eigenlijk nu nog rechtop te staan. Ze moeten eigenlijk nog, als we gewoon voldoende regen hadden gehad, dan hadden ze nog een week of 3, 4 gewoon zo moeten staan. Normaal zou de oogst eind augustus pas zijn, maar door de hitte zal de oogst mislukken. De uien zijn te klein gebleven om te verkopen en dat kost hem een paar duizend euro per hectare. Maar ook de aardappels hebben te lijden onder de droogte. Vanwege de droogte zijn de aardappels te snel gestopt met groeien. Je kan het wel zien als ik ze laat zien. Kijk, ze zijn achtergebleven in groei, ze zijn veel te klein. En als ik het zo zie, dan is de helft van deze partij niet geschikt voor de frietindustrie of export. En ook bij binnenvaartschippers zijn er zorgen vanwege de droogte. Want de sluizen van Terneuzen worden op dit moment beperkt bediend om verlies van kanaalwater aan de Westerschelde te beperken en het waterpeil in het kanaal enigszins op niveau te houden.
Daardoor draaien de sluizen 8 uur per dag niet. Schippers vrezen dat de problemen alleen maar groter worden als de nieuwe sluis in gebruik wordt genomen. Die heeft volgens de schippers 2 keer zoveel water nodig als de huidige sluizen, waardoor de sluizen in periodes van droogte sneller zullen worden gestremd met langere wachttijden als gevolg. De huidige stremming houdt aan totdat er weer voldoende regen is gevallen. De 25-jarige man uit Goes, die verdacht wordt van betrokkenheid bij de verdrinking van een 53-jarige man uit Gent, blijft voorlopig vastzitten. Dat heeft de rechter in Gent besloten. Hij wordt niet meer verdacht van poging tot doodslag, omdat hij het slachtoffer niet in het water zou hebben gegooid, waarna het slachtoffer verdronk. De verdachte wordt er nu van beschuldigd dat hij niet te hulp is geschoten. De andere verdachte in de zaak, een 23-jarige Goesenaar, zit nog vast in Nederland. Hij verzet zich tegen overlevering aan België. Een vers bosje geplukte bloemen en een eigen plukbon om aan de slag te gaan. Het personeel van verzorgingshuis Zierijk 7 in Zierikzee werd vanochtend verrast om ze na een roerige tijd een hart onder de riem te steken. Ik vind het gewoon een leuke bon en ik doe heel vaak fietsen met mijn vrouw en dan kom ik die bloemen ook wel eens tegen. Dus ik vind het heel leuk. Helemaal fantastisch, een mooie waardering voor dit werk. Het cadeautje is afkomstig van het project Bloemenrijke Akkerranden op Schouwen-Duiveland, waarbij boeren de randen van hun akkers inzaaien met bloemen voor insecten. En om dat betaalbaar te houden kunnen mensen tegen betaling de bloemen plukken. Maar zorgpersoneel krijgt ze vandaag gratis. Dat eigenlijk iedereen er wel een keertje mee te maken krijgt met Alevo, de verzorgenden van Alevo. Dus op die manier zijn we er eigenlijk allemaal bij betrokken en allemaal bij gebaat dat die mensen ook een keer een hart onder de riem worden gestoken. En wat voor bloemen hoopt u er vooral tussenuit te knippen? Klaproos vind ik ook altijd wel heel leuk. Ja, freesia's hou ik van, maar ja, die zitten er niet tussen. Zware traumatische ervaring verwerken met behulp van paarden. Zeeuwse Gronden, de instelling voor geestelijke gezondheidszorg in Terneuzen, is sinds kort begonnen met deze vorm van therapie. Want sommige cliënten met een posttraumatische stressstoornis vertrouwen mensen niet langer, maar dieren nog wel. En dat is een mooie eerste stap naar herstel, volgens Zeeuwse Gronden. Armen langs je lijf laten hangen. En op de voet waar je al op steunt, dan kan je nog eens een keer extra op steunen. Nog een beetje overdreven op steunen. 4 vrouwen doen een concentratieoefening. Allemaal hebben ze de posttraumatische stressstoornis PTSS. Ze hebben zoiets ingrijpends meegemaakt dat ze er in hun dagelijks leven last van hebben. Je kan dus opmerken of je linkerschouder laag hangt dan je rechterschouder. Wat ze gemeen hebben, ze vertrouwen mensen niet langer. Daarom volgen ze paardentherapie bij Zeeuwse Gronden in Terneuzen. En dat helpt. Geborgenheid wat ik nooit heb gekend. Ik heb er heel veel mee gewonnen, kan ik echt zeggen. En vooral met de paarden werken heeft ontzettend veel rust. Je leert dingen over jezelf en je leert je trauma te verwerken. Zo, ja, mooi. Zeeuwse Gronden werkt al langer met paardentherapie, maar deze groep cliënten met PTSS is relatief nieuw. Als er een trauma gebeurt, dan voel je je niet meer veilig in de nabijheid van mensen. En wat wij in die traumatherapie proberen te doen, is die veiligheid terugbrengen. Door ze terug in contact met hun eigen lichaam, met hun eigen ervaren te brengen. Maar ook terug in de fysieke nabijheid van anderen. En daar zijn paarden natuurlijk een heel goed middel voor. Ja, waarom zijn paarden daar een goed middel voor? Nou, ten eerste omdat je tegenwoordig in de therapie, je mag mensen niet meer aanraken. Er ligt echt een taboe op fysiek contact. Maar die fysieke aanraking is wel belangrijk. Er zitten wel processen in beweging. En met paarden, dan kan je het gewoon nog doen. Mensen voelen zich ook veilig om gewoon een fysieke aanraking met paarden te hebben. De GGZ-instelling in Terneuzen gaat met deze therapie ook meedoen aan een onderzoek over de invloed van dieren op de mentale gesteldheid van cliënten. Dus bepaalde stresshormonen, daar daalt het niveau juist van. En hormonen die de veiligheid bevorderen, die de hechting bevorderen, die stijgen. En er zijn ook al wat onderzoeken naar gedaan. Wij gaan zelf ook zo'n onderzoek beginnen, maar het lijkt dus een directe lichamelijk effect te hebben. En ik ben er ook wel blij mee, want er natuurlijk vaak nog een beetje wordt gedacht, ja, dat met die paarden en zo, allemaal een beetje zweverig gedoe, paarden knuffelen. En het wordt ook vaak nog niet echt serieus genomen, terwijl het gewoon een direct effect op die hormonen blijkt te hebben. En dat het effect heeft, beamen ook de deelnemers. Aan de hand van hoe het paard op je reageert, aan de hand van de therapie, zie jij hoe jij eigenlijk handelt. En daar reageert het paard op. Een soort spiegel. Een spiegel eigenlijk die voorgehouden wordt. Goed zo. En als je de bocht nog gaat, kies je een nieuw punt uit. Je gaat altijd ergens naartoe. Ja, kijk, zij loopt wel met je mee. Even opletten, want even weg de connectie met de vliegen. Een beetje inhouden en weer, kijk waar je naartoe gaat. Juist.
Het was wederom een onbewolkte dag met een zwakke wind uit het noordoosten, waardoor het maximaal 27 graden werd. Vanaf morgen wordt het iedere dag steeds een beetje warmer. Morgen maximaal 30 graden en aan zee 27, maar vanaf donderdag op steeds meer plekken rond de 30. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een mooie avond en smelt voorzichtig.